Hallo, mijn naam is Randy, ik ben 25 jaar, ik kom uit Tilburg. In het dagelijks leven ben ik werkvoorbereider bij een beveiligingsbedrijf. En naast mijn beroep zing ik graag op feestjes en in kroegen. Nou, wat ik voor jullie ga zingen vandaag is Jeroen van der Boom met Jij bent zo. Een schone presentatie, zoals we zeggen. Ja. Zeg ik nee, zeg jij ja. En wil ik gaan slapen, wil jij ineens graag. En oh, zeg ik stop, ga je toch nog even door. En ik krijg geen gehoor. Wow, stroomt het bier uit de kraan, wil jij naar huis? Zeg ik later we gaan, geef jij niet thuis. Maar het kan me niet schelen, want jij bent zo. Ik heb je dan ooit anders gekend zo. Zal ik jou het liefste houden, je bent zo. Ja, dan wil ik me geen moment kijken. Ook al doe je echt geen moeite, je bent zo. Ik heb je dan ooit anders gekend zo. Zal ik jou het liefste houden, je bent zo. Ik raak gewoon nooit aan je gewend zo. Wil ik verder leven samen met jou. Dag Randy. Dag, hallo. Hi. Je hebt 4 tribunes doen draaien. Ja, super. Ja, hè? Oh, even tot mijn zinnen komen. Je zingt, vertel je, in kroegen, Ja, klopt. dat soort dingen. Ja, klopt. Ik zing Wat voor materiaal zing je er dan? eigenlijk Nederlandstalige volksmuziek. Je bent een volkszanger. Eigenlijk wel, ja. Okay. Ik heb niet meteen een volkszanger gehoord, ik heb gewoon een goede zanger gehoord. Ik werd er wel vrij happy van, ja. Oké, nou, dankjewel. Ik zie jou nu wel zo wat stralen. Toen dat je daar stond, ook met het publiek. Maar op het moment dat je erdoor kwam, dat de muren open gingen, zag ik zo een andere Randy. Ja. Toen dat je naar voren stapte, je hebt zo'n heel rare stap. Ja. Zo alsof dat er iets tussen je benen hangt. Oké. Ik bedoel... Ja. Nee, kom op nou. Hij schrok misschien toen hij voor de eerste keer zag, maar dat deden we allemaal wel. Ja, ik sluit me een heel klein beetje aan bij Minhee. Ik heb gewoon halverwege, dat mag je best weten, halverwege de show af en toe mijn ogen even dicht gedaan. Dus als ik mijn ogen dicht deed, was ik eigenlijk, nou, die zouden zomaar in kunnen. Deed ik ze open, dan zag ik jou die rare pasjes doen. En dan begon ik weer te twijfelen. Dus ik ben de radaren draaien. Oké, Randy, het is tijd om te stemmen. Je Oké. hebt 3 ja's nodig van deze mooie jury. Nielsen. Ik ga jou het voordeel van de twijfel geven. Minhee. Ik voel jou niet. Oké. Ja, voor mij mist er iets en ik weet niet goed of dat ik dit, of dat we het goed krijgen. Dus of dat ik jou zie in een groep, in een band. Voor mij is het een nee. Slooms. Voor mij is het een ja. Dankjewel. Ja, en proficiat. Gefeliciteerd. Dankjewel. Dankjewel. Tot snel. Dankjewel. Jij bent zo.